29 jaar efter elkaar wien de bedrijf contactdagen verste prik voor ondernemend Friesland. De goeie klingen aan, genoeg visitekaartjes in de boezen en de beurs op om bij te praten met collega's en klanten. Maar 2 maanden alleen joeg organisator van Muilwijk het op. Door de economische crisis slag het hem net om de beurs vol te krijgen. In zo'n hasten betocht het WTC Expo zelfs een alternatief. Ja, toen zijn we met ons team bij elkaar gaan zitten en toen zijn we eigenlijk vanaf dat moment hebben gezegd, wij pakken het over. Het kan niet zo zijn dat dit event weggaat. Wij gaan met elkaar dit doen. Dus iedereen, van links naar rechts, van onder tot boven, iedereen heeft meegewerkt om het neer te zetten. Trade Experience Leeuwarden, oftewel TEL, dat is de nieuwe naam van de beurs. Op het hoogtepunt van de bedrijfcontactdagen winnen er 800 standhouders, nou ben dat er maar 260. Voor een soort bedrijven en instellingen wie de tijd te kwad om nog maar te doen. Wij kregen nu 2 maanden tijd om dit alweer op te zetten en we hadden al besloten, gelet op het afblazen van de beurs, dat we net mooi was doen. Dus het was voor u zaak organisatorisch wat krap. Het WTC rekent op 15.000 bezoekers, 4.000 minder als Vlinier. Die hoegen in elk geval net te betalen voor het parkeren, want daar wie Vlinier flink wat argwage oer. Het was natuurlijk gebruik dat je bij de bedrijfscontactdagen gratis kon parkeren. En vorig jaar was dat opeens niet. En er waren toch veel mensen wat onaangenaam verrast over. En zo kan het grote netwerking dus weer beginnen, 2 dagen lang in het WTC in Ljouwert. Maar in een hal, in steeds van 2, maar dat had ik wel zien voordelen. Nou ja, we hebben nou in een haal, dus nou komen alle mensen in een haal. Dus misschien is dat ook wel positief.